Wist je dat je jouw stadswaterverbruik gemakkelijk met de helft kan reduceren? Door regenwater te gebruiken om te poetsen voor de wasmachine en toiletten of om je tuin te besproeien, kun je heel wat besparen op je drinkwaterfactuur zonder aan comfort in te boeten. De pomp in je regenwaterput kun je bovendien vlot zelf plaatsen met een zelfbouwkit. Maak een afspraak en ga langs in het EasyKit-filiaal bij jou in de buurt om advies in te winnen. Zo krijg je een systeem op maat van je woning voorgesteld en ontvang je de nodige informatie om de installatie zelf tot een goed einde te kunnen brengen. In de ruimte waar je de pomp zal plaatsen, moet je enkel zorgen voor stroom en een afvoer. De rest van het materiaal krijg je aangeleverd. Controleer steeds of je levering compleet is voor je effectief van start gaat. Het gaat hier om een systeem met omschakeling, waar het automatisch overschakelt op leidingwater eens er te weinig regenwater in de put zit. Het is nodig het instructieboekje vooraf te bestuderen, zodat je gestructureerd en met de nodige kennis aan de plaatsing begint. Je regenwaterput zou al ter plaatse moeten zitten, dus nu kun je zelf de pomp installeren die het water uit de put je woning binnen zal brengen. Het eerste wat dit inhoudt is de montage van het reservoir. Dit kun je met behulp van een beugel aan je wand bevestigen. Houd de beugel op zijn plaats tegen het reservoir en meet hoe hoog de bevestigingsgaten komen ten opzichte van de onderkant. De instructies schrijven voor dat de schakelmodule 160 cm boven de vloer moet hangen. Deze afstand verreken je met het opgemeten cijfer en teken je uit op je wand. Hou je beugel tegen deze lijn. Gebruik je waterpas om hem mooi recht te positioneren en teken zo de bevestigingspunten af. Hou hierbij rekening met de positie van je afvoer en het stopcontact voor een vlotte aansluiting. Met pluggen en bouten kun je de plaat dan op de wand monteren. In principe hoef je nu enkel nog het reservoir over de beugel te haken. Maar vergeet niet eerst de trillingsdempers aan de achterzijde te kleven. Die zullen ervoor zorgen dat eventueel contactgeluid gereduceerd wordt. Hang de module voorlopig ter plaatse om zo de positie voor je afvoerleiding te kunnen bepalen. Je tekent hiervoor het centrum van de bocht die je in de voorziene opening aan de linkerzijde steekt af op de muur. Gebruik een waterpas om recht te werken. Op die manier weet je waar je de bevestigingsbeugels kan plaatsen. Deze afvoer doet hier dienst als overloop. Mocht de vlotterkraan in het reservoir niet meer werken, dan kan het overtollige water uit het reservoir weg. Monteer de afvoerleiding minstens een tweetal centimeter onder de bocht. De leiding zelf kan gerust tot in de regenput lopen, zo gaat er geen proper water verloren. Haal de omschakelmodule nu weer van de muur om er de pomp zelf op te kunnen monteren. Schroef de inoxplaat los, zodat je daarop de pomp kan bevestigen. Daarvoor moet je de voetjes van de pomp over de moeren schuiven om ze daarna vast te draaien. Let er wel op dat de silent blocks of rubberen ringen onder de voetsteuntjes zitten, want die zullen zorgen voor een bijkomende geluidsdemping. Met een steek- of ringsleutel houd je de moer onderaan de plaat tegen om zo bovenaan met een dopsleutel te kunnen aandraaien. Is dit in orde, dan kun je de plaat met pomp terug op de module vastmaken. Het geheel haak je tenslotte over de beugel aan de wand. Zo hangt de pomp al ter plaatse, maar nu moet je alles nog gaan aankoppelen. Begin met de driewegkraan. Via deze weg zal het water de pomp binnenkomen. Om een waterdichte verbinding te verzekeren, moet je de schroefdichtingen voorzien van afdichtingskoord voor je de koppeling op je pomp monteert. Let erop dat kant B aan de bovenkant zit en kant A beneden, zoals voorgeschreven in de handleiding. De onderste kraan koppel je aan de aanzuigleiding van het reservoir met een dichtingsring. Extra afdichtingskoord is daarom niet nodig. Om de pomp nu in de waterstroom te integreren, heb je drie onderdelen te installeren waarvan de koppelstukken gebundeld zijn in een kit. De eerste stap is het aansluiten van een T-stuk op de bovenste opening van de driewegkraan. Daarop zal later de aanzuigleiding uit de regenwaterput aangesloten worden. Bovenaan, op de press control,
voorzie je vervolgens de koppeling vanaf waar het water uit de pomp je woning zal ingestuurd worden. De derde connectie aan de rechterzijde van het toestel zorgt voor de toevoer van koud stadswater in je schakelmodule. Tijd nu om alles te gaan verbinden. Het water dat uit de pomp komt zal eerst door een dubbele filter passeren voor het via collectoren over je woning verdeeld wordt. De eerste capsule met polypropyleen zal ervoor zorgen dat het vuil uit je water gefilterd wordt. De tweede filter bevat actieve kool om geur en kleur uit je regenwater te halen. De aansluiting van deze filter moet je nog volledig zelf in elkaar steken. Leg alle onderdelen uit volgens de voorgeschreven opstelling en puzzel het geheel daarna in elkaar. Vergeet niet om bij de koppelingen met schroefdraad waar geen dichtingsrubber voorzien is, extra afdichtingskoord aan te brengen. Bovenaan komt een schokdemper om de waterslag te dempen. In de constructie moet je ook een klein stukje alupex op maat voorzien als bypass. Op die manier kunnen de filters gemakkelijk vervangen worden, zonder dat je het volledige watercircuit moet afsluiten. Gebruik hiervoor een reststuk met diameter 20. Vergeet niet de uiteindes te kalibreren om de buis vlot en waterdicht op de klemkoppeling te kunnen aansluiten. Is de duplexfilter compleet, dan monteer je hem op de wand. Let erop dat hij in de juiste richting gepositioneerd is. Op de filter staan pijlen aangeduid die de richting van de waterstroom aangeven. Het water van de pomp komt van links, dus moet de pijl hier naar rechts wijzen. De linkse T-koppeling op de filter kun je daarna in functie van je opstelling eventueel een kwartslag draaien voor een vlotte aansluiting. Via deze filters breng je het gezuiverde regenwater nu naar de nodige plekken in de woning via een collector, zoals je kan zien op je sanitaire plaatsingsschema. Deze collector wordt ook in een kit geleverd. Is iets niet duidelijk, dan kun je meer informatie terugvinden via de aangegeven QR-code of contacteer je zelfbouwcoach. Het verzamelpunt voor de regenwateraftakkingen puzzel je zo in elkaar op maat van je woning. Elk aftakpunt heeft een dienstkraantje, zodat je elk circuit ook afzonderlijk kan afsluiten. Monteer de collector uiteindelijk met de bevestigingsbeugels op de wand. Voor het gemak kun je die recht onder je filters plaatsen. Zo kun je de verbindende waterleiding vlot aansluiten. Gebruik hiervoor opnieuw een stuk alupex met diameter 20, dat je op maat maakt en met klemkoppelingen op je systeem aansluit. Het kan ook nuttig zijn om vlak bij je regenwatercollector een kraantje te installeren. Zo kan je gemakkelijk water aftappen om bijvoorbeeld te poetsen. Ook de pomp en de duplexfilter verbind je met elkaar met een stuk leiding. Soms is het nodig de alupex op maat te plooien. Dit moet zorgvuldig gebeuren, zodat je geen knikken krijgt die de doorstroming zouden aantasten. Voor dikkere buizen kun je een kit met plooitang ontlenen om dit te doen. Zijn ze dunner, dan zou een plooiveer moeten volstaan. Op die manier is de vertrekkende waterstroom uit je pomp in orde. Nu moet je nog zorgen voor de toevoer van water. Het gaat hier om een systeem met een automatische omschakeling. Krijgt de pomp dus het signaal dat er geen water meer in je regenput zit, dan zal die overschakelen op stadswater, zodat je regenwatercircuit niet plots zonder water zit. Je moet dus ook een stadswatertoevoer op je module aansluiten, zodat die indien nodig voor de waterbevoorrading zorgt. Ten slotte moet natuurlijk nog het water vanuit je regenwaterput tot bij de pomp gebracht worden. Enerzijds voorzie je een verbinding tussen de persdarm van je put en de pomp. Dit gebeurt via een T-stuk aan de driewegkraan. Gebruik de bijgeleverde slangklem voor een waterdichte connectie.
Daarnaast wordt ook een aanzuigleiding op de persdarm in de put aangesloten. Het uiteinde van deze leiding zit in de put en voorzie je van een drijvende aanzuigset. De bal zorgt ervoor dat het water op circa 10 cm van het wateroppervlak zal opgezogen worden. Het net zorgt ervoor dat vuil gefilterd wordt en niet in je pomp zou terechtkomen. In de wachtbuis van je put installeer je ook een vlotter. Die zal het signaal geven of er al dan niet genoeg regenwater in de put zit. Door op 30 cm van zijn uiteinde een tegengewicht te bevestigen, zal de vlotter omhoog of omlaag hangen naar gelang de waterstand en zo het gepaste signaal doorgeven. De vlotter is via een stopcontact verbonden met de omslagklep op de driewegkraan, die dan ofwel regenwater ofwel stadswater het circuit zal binnensturen. Eens alles goed aangesloten is, kun je het systeem gaan opstarten volgens het stappenplan in je instructieboekje. Controleer of er voldoende water in de regenwaterput zit en zet de driewegkraan op automatisch. Vul de pomp en het reservoir via de vrije uitgang op het T-stuk en steek de pomp in het stopcontact. Krijg je een foutmelding, dan zit er nog te veel lucht in het systeem en moet je verder bijvullen. Doe dit tot er geen lucht meer in je leidingen zit en er dus een vlotte straal uit je kraan komt. Vanaf dan kun je optimaal je regenwater gaan recupereren. Slimme zelfbouw.